Hey jongens, welkom weer bij een Chill React. En deze keer gaan wij reageren op de top TikToks van 2023. Yes! Dus wij al je video's van de beste TikTok-video's van 2023 en ik geef hem maar aan lekker op reageren. Oké. Nou, ik zou zeggen, zie je dan maar mooi Knut. Oké, ik zie je een kat. Een kat. Oh, Ik hou van katten. ik kijk. Oké, let's go. Oh. Oh! Nou, Die katten echt wat ik shame, maar hè? wat shame, sneu. Nou, wat Wat is dit? een knuffel. Oh, een knuffel. Two Gabe. copies of the same stuffed animal. Oh, This one she kept pristine in a cabinet, and the other one she let me play with. oh! Ik snap hem net. Neesje. Ze had een knuffel gekocht, terwijl dezelfde. Eén had ze in de kast houden en de oren had ze mooi boaten. Dus de ene is helemaal naai eigenlijk. Zelfde knuffel, maar de ene is maar boaten en de oren net. Dus, zo zeg je er eerst. Ja. When I was born, my mom bought two. Ah. Zoals je mijn knuffel van nou, die ik al 20 jaar heb. Wat doggen je maar knuffels? Sliepen! Oh, wat? Nee. Nee. Oh. عندكم انا كنفهم كل شيء الا تكنتوا بالعربيه دارجه Oh, die vrouw is zo blij. دارجه Staat trots. انا قريت الدرجه في الرباط Oh. ودابا كلموا شويه الدرجه شويه Die vrouw is zo blij dat hij ik zie de taal spreken wat lief. ونسجلوا الكلمات باش نهضروا معاك وانت تهضر معنا العربيه وهذا الشيء خمنت نتايا مسكينه سوري خويا Je bent gemeen. خساره في يوني انا فاجئتيني ملي هضرتي معنا بالعربيه وخدشاو شكرا dankjewel بريما عليك Dit is wel heel schattig. Heel schattig. Volgen. Oh, wat- Zo oneerlijk, dat is toch een rot. Nou. oh nee! Van een vet leuk filmpje! Nou, je wat tijd, dat is een stom beestje! Dit is dan echt goed! Wat erg. Nee, wacht, dan wil ik die reacties je doen. Niet dat einde. Dan wil ik die honden zijn de beste! Wees niet ondankbaar, wees blij dat je iets hebt gedaan voor je hond! Oh, ik vind het niet... Oh, ik ben er net doorheen. Ik ben helemaal in shock. Ik Ik hier gewoon net verbaasd. Nee, dat niet. Oh. Het is zo stom. Maar het wie ik echt, zeg maar, eerst Ja. dit, heel schattig, zei van Oh. en toen dit. Oh, wacht. Oh, dan gaan we naar de volgende. Oké, Gaan we. home it's and... a super Oh, wat? Oh! it's a super Hij doet kijk alsof hij een gooit, maar het is net zo, dus nu nieuw. Oh, deze is leuk. Ja, komt ie, en ik heb die douche. Hey. Ja, ik heb die bij. Yeah! Die wil ik hebben. Gaan we. Hey. Round and round. Yeah! Wat grappig. Oeh. Dit vind je een aardige rollercoaster. Dit weer echt nachtbaan, ja. Oeh. Maar Nou, we leven nog. We leven nog, ja. We zijn er nog, we gaan een lightje, we kennen gulje. En wat hebben die in? Beide. We hebben beide die in. Ik vooral.
En jongens, dit is weer het einde van deze Theo React. Hopelijk vond je het leuk. Jou een like, abonneer en dan zien we je in de volgende video. Nee, doei doei. Doeg!